Ik hoop dat als onze verlangen van jou, dat God ons leven wat neemt en dat brücken voor zijn hartigheid. Dat zal ons ziel zijn, dat zal ons verlangen zijn. En waar we zullen leven, dat God ons leven kan brücken zum andere zijn. Even de laatste paar maanden zijn we een series doorgegaan om de Ehe. En ik brug dat beeld van een huisbuur. En de Ehe heeft een grond, de Ehe heeft een dak en dan zijn er 4 wegen in dit huis. De grond voor dit huis is Christus. Christus heeft het aangerecht dat wat in de Ehe passieren deed, dat wat du is een bewijs voor de gemeenschap tussen Christus en de kerk. En dan dat wat dat Ehe schätzen deed, schilling geven deed, als de Ehe band. Dat wat de morgen früh einen oder versprechen doen, dat die true worden zijn. En dan zijn er 4 wegen wat dit huis abholen doen. Eerstlich is de dienst. We zullen einordnen dienen. En dan is dat wat God voor mannen en vrouwen heeft. Dan is er verhältnis. Leren om de verhältnis in je gemeenschap buren, der einordnen verstaan. En vandaar willen we aan den 4. Thema reden, en dat is live. En dit is een thema waar ik dacht, zou ik dit vielleicht uitloten? Dit is een wand van dit huis, wat wichtig is, aber dat is ons niet allemaal ganz, dat we dat gewand zijn ervan te reden. We willen van jou zijn, wat dat leven in onze Ehe, en wat braucht God dat, om de Ehe taub houden. Ik weet niet of je dit weten doen, maar in een Griechische spraak zijn er 4 woorden, wat ze brauchen voor life. En we zijn van de Bibel, zijn we met 2 bekend. En dan zijn er nog 2 meer. Maar ik geloof, deze 4 verstaan, wat die meinen, is wichtig. Eerstlich in de Bibel, en dit is dat woord wat meeste tijd wordt gebruikt in de Bibel, en dat is het Griechische woord agape. Ik geloof, meeste van jullie worden bekend zijn met dit woord, wordt veel van je redt. Dit is de life wat Johannes, wanneer hij zei dat God wie de wereld zo goed, dat wie agape life. In Johannes kapitel 4, de 7e vers zegt, lieber Freund, weil wir einander gut zijn. Dat is agape life. Wilt life stammt van God. Wer du life heeft, is van God geboren en kent God. So dat woord wat hier wordt 3 maal gebruikt, is de agape life. So wat voor een life is deze life? Dit is een life waar een persoon zich entscheiden dat zij voor een persoon goed zijn. Dit is een life wat bewijst wordt. Dit is een life wat waargegeven wordt. En hier is een ding wat zeer wichtig is te verstaan van life. We kunnen life geven, maar we kunnen niemals life nemen. Dat is onmogelijk dat we naar een persoon gaan en zeggen, nu wil ik die life van die nemen. We kunnen allemaal bloos life geven. En wat dat God, van hij ons leven deed, van hij ons goed weer met deze life, hij geeft zich. Hij schenkt Jezus Christus, dat hij zijn leven geven deed naar hem kruis, om onze zinnen vergeven, en hij stond op van dood, om ons een nieuw leven geven. Dat is agape life. So dit is dan een life wat gegeven wordt, wanneer de persoon wilt om te geven. Dat hangt zich niet aan, als dit mens dat wird. Wanneer wir müssen wagen, maar wie dat wird werden, dat God ons gut wird, wir würden niemals Gott in ihr Life haben beleefd. So ist es auch in der Ehe. Dat is nicht, dat unser Partner der Life dat wird ist. Dat is niet wat ons Partner kan doen, dat zij nu, of hij nu, genoeg heeft gedaan, dat nu we moeten en leven. Dat is allemaal onze entscheidung. En wanneer ons dat onze entscheidung is, en wil God ons de beeld geven van genade, we kunnen allemaal ons Partner leven. Dat hangt zich niet aan, dat wird zijn. So dat is de eerste soort life. De tweede soort life is phileo. En ondersteunen als een filler. En wanneer je dit woord moet bekend zijn, je weet, du als in de States, als in de stad, dat nennt zich Philadelphia. Filler,
en de staat meint brotherly love. So dit is een life wat tussen beide is. In Römer kapitel 12, de 10e vers, zei wie, dit wordt veel wat hier gebruikt. Dat zegt, als bruider zal je een orde van hart goud zijn. Merkt allemaal ruim dem nächsten zijn eer. So dit is een leven wo du een gemeenschap is en mensen taub zijn. Ik geloof een beispiel voor dit is, er zijn een oudere polied wat alles taub doen. Wo einer ist, du ist der andere. Wenn sie irgendwas tun, stur fahren, sie gleichen einordnen, so sehr, sie gleichen taub zu sein, sie haben eine diese Art Life einordnen, sie wollen nicht nur stur allein fahren. Sie wollen immer taub sein. Und wegen dort scheint jetzt. Und sie wollen diese Zeit taub zu sein. Und das ist ein Life, was wir bühren tun. Die mehr Zeit, wie mit unserem Partner taub sein, das scheint jetzt dort. Dit is dan ook een leven in het Oude Testament wat we tussen Jonathan en David zijn. Zij waren vriend. Zij willen alles taub doen. So mijn vraag voor ons vandaag is, hast du ursprünglich een agape leven voor die partner? Dat hangt zich niet aan, zijn ze dat wird. Hast du gewählt, om die partner goed te zijn? En wanneer je niet bevrijd zijn, je harken doen, wenn wir mit anderen taub sind, wo je wählen, da je wählen, einen anderen Gott zu sein. Und dann das Zweite, wenn je befreit sind, oder vielleicht sei noch nicht befreit, je will nicht befrieren. Wenn je taub sind, will je taub sein. Sei je sozusagen, sei je Freund. Und diese Frau, ich glaube, kommt dichter bei noch uns. Wenn wir können noch mal wählen, wir wollen uns Partner gut sein. Aber wir müssen eine Freundschaft bühren mit uns Partner. Dort wir nicht bloß Partner sein, aber dort wir Freund sein. Und das nimmt Zeit, und das nimmt, dort wir dort even tun, dort es durchkommen wird. Und dann der dritte Part, und das sind die nächsten zwei, da wird von geredet in der Bibel, aber das wird wohl nicht in der Bibel gebraucht. Und der nächste ist Storge. Dit is een life, wo wir würden, das wird gleichen brocken. Wir gleichen uns Partner. Dit is een life, wat von Bekanntschaft kommen wird. Wir sind bekannt mit unserem Partner. Und wenn wir bekannt sind, wir gleichen taub zu sein. Das ist, was uns bekannt ist. Und das ist sehr so, wenn ich würde viele von den Frauen gleichen die Schobeln zu eten. Und viele würden sagen, jo, ich gleich sehr Schobeln. Woran gleich die Schobeln? Dort ist dort, wo die mit bekannt sind. Wenn die waschen du mit ab, und geht erst dort, das fällt sich tüßig. So ist es auch mit diesem Storge Life. Wir haben ein Life ans Partner, wenn dort ist, was wir gewandt sind. Da wird noch mal gesagt, es ist keine Show, was besser ist als eine alte Show. Und da wird die Meinung dahinter ist, als die Show, was viel gebraucht ist, der ist möglich aber feit, wenn der ist taub gewarnt zu sein, zu der Faut. So ist es auch in der Ehe. Mehr Zeit taub ist, der stärker wird dieses Art Leib, wenn die waren sich taub und das jetzt scheint. Und dort ist, was einer bekannt ist. Und dann der vierte und das letzte, und hier werden wir mehr reden von der, und dort ist die Eros Life. Dort ist in Englisch, dort ist der Romantic, und dort ist der Sexual Life. Die Bibel redet viel von dit. Wenn ich ein bisschen über dieses Thema denken und wo dieses Männer nicht abgebracht wurden, und die Lehre, was wir wenig kriegen von dit, du hast wenig, was wir von anderen hören tun. Dort ist schon gesagt, möchte von uns lernen von Sex, nicht von was die Bibel lernt, aber was wir von Freunden in der Schule lernen, oder wir fingen selbst ut. Aber ich glaube, das ist sehr wichtig. Kriegst du wie sein Wort sagt die Bibel, von wo Christus der Grund soll sein. Kriegst du, wo wir checken, was sagt die Bibel, wo eine Monat früh soll sein. Wir sollen noch checken in der Bibel, was meint das dort wie? Unsere Sexualität, uns Geschlecht,
leven brücken down für Gott seine Ehe. Und das ist, was wir wollen von der Klimatit vernehmen. Wenn wir an das, even von das Wort denken down, Geschlechtsverkehr oder Geschlechtsleben, das ist ein Wort, was graf hier in das. Und ich glaube, viele von euch haben das als das politische Wort für das, was wir von Sex reden down. Und ich glaube, viele von uns, wir sind nicht mit bekannt, dass wir mit anderen von das reden down. Aber das ist ein Ding, was die Bibel sehr klar merken wird, und das ist das. Dass Sex ist sehr gut. Das muss der Anfang sein. Das muss der Grund sein für diese Lehre. Wegen viele von uns wird gelehrt, das ist ein schlechter Thema, das ist alles schlecht, bleib davon weg. Dann befreien wir uns, dann ist dort ein großer Tod von unserer Gemeinschaft zwischen Mann und Frau. Und dann weit wir nicht kriegen, wo soll wir das verstehen? Und das ist, wenn dort Gott ist, dort Gott uns befallen wird, dass wir reinsam bleiben. So dort Gott bleiben wird. Das ist, wenn viele Menschen das schlecht an sein, dass sie niemals dort Gott haben, was Gott für ihn hat. Wir sind in 1. Mose Kapitel 2 und hier sehen wir, wo Gott einfach nach Adam bringen wird. Und das sagt es dort. 1. Mose Kapitel 2, 24 bis 25. Das sagt, du wegen, geht der Mann von seinen Eltern weg und vereinigt sich mit seiner Frau. Und sie sind eint. Und der Mann und die Frau, die werden nächtig und die schämen sich nicht. So, da redet hier von der Einigkeit und da redet von Taubkommen hier. Und was sagt das hier? Sie werden nächtig und sie schämen sich nicht. Wo sind das reden wir von intimit sein? Was das meinen das? Wir merken uns ein Hort ab, wir merken uns ganzen Leben ab, so dass uns Partner uns tarnen, das so wie wörtlich sind. Und das soll nicht eine Schande sein. Und so erst du mit das, das soll nicht eine Schande sein. Die Schande kommen nicht wegen sie werden, dass du Sex wird, das Schande kommen wegen du Sinn wir. Das ist sehr wichtig zu verstehen. So, üblich wie Motten verstehen, dass als Gott sein Willen, dass du diese Leid zwischen Mann und Frau ist. Und wenn das Gott ist, soll wir aufpassen, dass das Gott bleiben wird. Wieder in 1. Korinther Kapitel 6, der 13. Vers sagt es dort. Dort Eten für die Milch ist die Milch für das Eten. Aber Gott wird das Besitz nicht merken. Uns Körper ist uns nicht gegeben, um Hörerie zu treiben, aber dem Herrn zu dienen. Und der Herr sorgt für den Körper. So der Körper, was Gott uns gegeben hat. Alles, was wir mit diesem Körper tun, soll wir brücken, zum Gott ehren. Dort Gott geehrt wird, dort Gott verherrlicht wird, dort hält sich das auch an, wenn wir tun dort mit unserem Körper. So, wo wir das Verhältnis haben mit unserem Partner, ist eine Weg, wo wir Gott ehren tun. So, wenn wir da eben denken, dann, wie viel haben wir über jedoch? Wenn ein Mann und eine Frau kommen, dann Gott ehren. Das ist wichtig, dass wir das üblich Gott ansehen tun. Er sagt, uns Körper ist nicht gegeben, um Hörerie zu treiben. So, eine andere Weg zu sein ist, das ist so viel wert wie Gott, das Gott, was Gott liedhaft gegeben, das ist so viel wert, dass wir von der Hörerie wegbleiben, dass das nicht verdorft wird. So, das ist nicht, dass Gott will haben, wir sollen von wegbleiben, er will haben, wir sollen von der Hörerie, von dort verdrehen wegbleiben, dort wie dort Gott kann haben. So, die Bibel gibt uns dann 3 Ursachen, warum Gott diese 6 noch Lied geben will. Üblich, Gott hat das Leben der Mann und Frau gegeben, so dass Kinder zur Welt kommen. Und ich glaube, das
je weten dit als wat dingen ter welt komen dan. 1. Mose kapitel 1, 28 sagt es dit. En Gott sehnen die en zeid, mocht je Kinder haben en junt over de ganze Erde vermehren. En over de Erde regieren. Je zullen Macht haben over de Fisch en meer over de Vögel in Luft en over alles wat door op de Erde leeft. En dan Psalm 127, 3 voor zegt es dit. Kinder zijn een zegen van Herrn. Kinder zijn een geschenk van Am. Zodat als Gott zien willen, dat wanneer Lied zich befrieren doen, dat van de gemeenschap komen door Kinder. Zo ik wil van deel, je weer ouderen zijn, dat je weer ouderen worden zijn een dag. Ik wil je wijzen van deze Bibel. Kinder zijn een geschenk. En ohne waar te zijn, geen kind is een mistake. Geen kind kan van Fehler. Geen kind is een Fehler. Dat als God zien willen, dat Kinder ter welt komen doen, wengen door een leven tussen man en vrouw zijn. De tweede oorzaak waarom God seks geven deed tussen man en vrouw, is dat het schijn gaan zal. En wanneer we in het Oude Testament lezen dan, besonders in dat lied, in Engels zeggen we de Song of Solomon, dat is een boek geschreven, bloos on this is our life. In dat lied kapitel 4, de 10e vers, zegt dat gaat mij zo schijn, wanneer du mij zo goed bist. Mijn bruid en mijn schoos, dat es schijnen als wien in mijn muil. Zodat God heeft dat gegeven, dat tussen man en vrouw dat schijn gaan zal. En dan in Spreuken kapitel 5, 18 tot 19 sagt het weer als dit. Zie glücklich met die Frau en hab al die vrede met die du die in die Jugend vrien deits. En zo dat schijn gaan, we zullen vrijen dat we een partner hebben, dat het schijn gaan deed. En dan de derde oorzaak is, wengen door einigheid zal zijn. Dat is interessant. Dat van deze 4 soorten leven, de andere soorten 3 leven, dat kan eens 2 personen of meer tussen zich gaan. Maar deze soort leven, de eros leven, de leven tussen man en vrouw, is de leven wat bloos tussen man en vrouw zijn. Zonder wat bevrijd zijn. En dit is wengen, God zijn plan is dat de einigheid wat tussen bevriede lied is, zo dieper zijn als eens een andere gemeenschap in de wereld. Dan willen we teruggaan naar onze grond. Waarom is dat? Wegen de gemeenschap tussen Christus en de kerk is dieper als eens een gemeenschap in de wereld. Dat zal een bijspel zijn. Zo wanneer een lied top komen doen, dat is niet bloos dat ze dingen merken doen, dat is niet bloos dat het schijn gaan deed. God wil hebben dat zij zelf een orde beter leren kan. Dat er een einigheid is. Dat zij van zij taub komen doen, dat er sozusagen een gloed tussen zich is, wat zich taub houden doen. Zo dat is een klein beetje waarom God dat gegeven heeft. Maar de Bibel leert ons zeer klaar. Dat we zullen erveld worden, bloos in onze ehe. Irgendwas wat buiten ons ehebad is aardig. En dit is waarom ik aanvangen deed. In Hebreeën kapitel 13, de 4e vers zegt het ook. Dat zegt, een ehe zal bij alle geëerd gehouden worden. En dat ehebad zal rein blijven, wil God wat de huurder en de ehebreker rechten. Zo hij redt hier van den ehebad. Hij vangt aan, hij zegt, we zullen dat eren. We zullen de respect geven. Wenn hier is wat zeer wertvol is, zeer wichtig is, zeer goud is. We zullen dat eren.
En we doen zo'n eren wat we veel reken doen. En wanneer we dat veel reken doen, wanneer we dat eren doen, dan zegt dat we zullen rein blijven. Ik leefde als wenig op de wereld, en ik würde zeggen, als vielleicht niet op de wereld, wat zo goed is, wanneer het reich wordt gebracht, en zo slecht is, wanneer het verdreht wordt. Zo doen ze een plan is, in alles. Dort wat goed is, dort wat God goed gemerkt heeft, dort nemen, dort verdrehen, dort het eigenlijk en slecht is. Dat is zo doen ze een plan. En alles wat zo toen ons hier deed, wordt vernicht. Dat wordt verdreht, dat het niet meer goed is. En seks is krak zo. Dat wat goed is, wanneer dat buiten gebruikt wordt, buiten wat God gezegd heeft, wordt dat slecht. De Bibel leert, we zijn bloos, door ons partner, zal we erfüllt zijn. Spreuche kapitel 5, de 15e vers zegt es dit. Zie true te dienen ene früh. En jef einzig alle dienen lijf. Zoals du din water uit den ene barm namst. So God zijn plan is, en hij brukt hier een bijspel, jeder van ons heeft bloos een barm. We hebben niet viele barm. We kunnen niet van ons nobel zijn barm gaan schapen. We hebben een barm, van wo we ons water nemen doen. En wanneer we van diesen een barm, den barm wat God ons gegeven heeft, bloos van diesen barm water nemen doen, de water wordt allemaal rein en zuid zijn. Nog een bijspel, en ik geloof dit als een bijspel wat viele brokken doen, maar ik geloof dit als wichtig. Seks is een klein beetje tussen vier. Want we worden in hem, alle van ons, wie we in Canada wonen, we hebben alle vier in ons hem, in ons huis. Wanneer we niet vier in ons huis hadden, ons wordt ons dat zeer kalt voor komende winter. Dat hem dat moet je had. Maar wo hebben we dat vier? Hebben we dat bloß op de vloer? Hebben we dat manke wijn? Nee, we hebben een furnace, we hebben een oven, wo we de vier merken doen, dat het aan een steed is en dat het ganze hem kan opwarmen. En dan, wanneer dat vier wordt van dat ene steed, wo dat je hier deed, uitkomen deed, en dan wordt het al het eeuwig verbrennen. En dan wordt het niet zum warmen zijn, dan wordt het zum schoden zijn. En zo is het, dass God dat aangerecht heeft. Er zijn dan zonen wat zijn, dit is zo. Aber wenn mijn partner mij niet dienen deed, mij fehlt dit, en dat is de schuld dan, of zijn schuld dan, dat ik naar een andere barm ga. Aber weet je, er is niemand een oorzaak dat we in deze weg zijn doen. Dat is niemand een partner zijn schuld, of de schuld, dat we naar een andere persoon gaan. God zegt, we hebben een barm. En wanneer we niet een barm hebben, we kunnen niet en we zullen niet naar een andere barm gaan. Dan, we zijn waar we deze wegen in ons huis, wat dit beeld wat we moeten doen, topgebongen zijn. En deze barm van lijf en van deinen zijn topgebongen. Wat we dit aan zijn zullen dan, is dat we zullen onze partner dienen. 1 Korinther kapitel 7, 3-5 zegt es dit. De man zal de vrouw dat geven, wat zij in recht heeft te krijgen. En groot zo goud ook de vrouw de man. De vrouw a karpa je heet niet bloos maar ook de man. En groot zo goud je heet de man zijn karpa niet bloos arm, aber ook zijn vrouw. Trag je niet einer van anderen träg. Büter je worden je bed door een einig. Op een beständige tijd, dat je tijd nemen zum beden. Dan komt vader taub.
dat zoten niet verzekeren kan, wilt je niet beherrschen können. Ik geloof, wanneer we aan diesen Ehe-Thema kijken dan, we komen verken met onze poorten naar de kerk, de prediger door van de Ehe, en we dan onze elbow gescheit aanschwappen, dan was het dat. Niet zo? En ik rede een klein beetje van, wie wordt fan zijn van de Bibel geschreven worden, wat pink weer en wat blauw weer. Zodat de vroeges kan niet zijn in de Bibel, wat zegt de Bibel van mannen. Dat we best naar onszelf checken doen. En ik geloof aan dit thema, zal we de dit verstaan. We haben nicht in onze Gemeinschaft, we zullen nicht die Sinn haben, dat we hängen zijn, wat kan ik nemen van mijn partner. We zullen selber zijn, wat kan ik geven aan mijn partner. We zijn verken ons partner aan, dat zij door zijn, dat we nemen kan. En ik geloof besonders aan dit thema. En mannen, wanneer ik word op zijn met dit, ik geloof dit eerste steeds, waar vele van ons dat aardig aan zijn doen. We zijn aan de vrijvlekken bis aan, zij eerst door dat we erbroken kan. Het is interessant van deze versen, en wanneer we verstaan dan in de Bibel staat, wanneer dit geschreven wordt, wo worden vroeger en mannen aangezien? De mannen die weer even dat hem, en dan de vroeger die weer doet hem de mannen dienen. Maar Paulus vangt hier aan met naar de mannen reden. In orde weg te zijn, hij zegt naar de mannen, ziet niet heran bis wat je kan nemen. Ziet heran, waar je niet vroeg kan dienen. So, dat is wichtig. Dat leert hier dat beide mannen en vrouwen, zij hebben een verlangen voor dit. En we zullen niet heran zijn, dat is voor mannen en vrouwen, te zijn wat we kan nemen. We zullen liever heran zijn, wat fehlt onze partner, zodat we kan dienen. Philipper kapitel 2, 3 bis 4, ik geloof erst een passende vers voor dit thema. Dat zegt, ziet niet nodig en ihr jiet zich. Veel meer. Auch den nächsten Herr als jezelfs. Je zal niet bloos naar dat kijken wat jezelfs interesseert, maar ook naar dat wat den nächsten interesseert. En dat zal zijn dat verken wordt het best je meint dat redt naar vroeger. Maar ik wil van deel ons als mannen, ik wil ons ermutigen, waar we dit ernst nemen, dat we onze vroeger dienen dan, wanneer we bevrijd zijn. Ik wil, we rennen hier uit aan tijd. Maar ik wil ons verder helpen denken, dat je slag leven als goud. En wanneer dat goud is, waar we oppassen dat we dat eeren doen. Dat je schenk wat God ons gegeven heeft, dat we dat bloos houden doen voor ons partner. En dat meint dan dat we onze hart, onze gedanken, ons leven beschützen doen. Wanneer wat passiert, wanneer we dat niet doen, ik geloof buiten een mens aanbrengen, niets brengt dollar en damage is de Ehebruch. In Spreuche kapitel 5 zei we wel, dat brengt hier een beeld van een jonge man wat een huur gaan deed. En dat zit alle zo fijn. Dat zit voor een bisschen klein beetje spelen met dit. Maar we lezen dat daar, wat brengt dat am eng? Dat brengt dood. So wanneer ze van deel harken doen, en je denkt aan den Ehebrechen, je denkt aan de niet trouw blijven, denkt aan wat am eng komen wordt. Dat is zeer goud, wat God ons gegeven heeft. Dat wordt er van ons in een barm als zijt. En van de wasse tijd wordt het vielleicht ook zo smaken, dat die barm, dat wordt er van een oren barm ook goud is. Maar dat brengt allemaal dood. Wanneer ik aan
der Ehebruch und Scheiden lesen da in der Bibel. Die Bibel sagt nicht, dort Lied sollen sich scheiden nun Ehebruch, aber Jesus kann sein, dort wo zwei dort worden dort, wann die nicht treu blieben. Dort erst fertig, dort die Ehe so zwei ist, dort geht nicht abzufixen. So wer wir unseren Hort für uns Partner haben, so dort wir können unsere Partner leben. Ich will von dir diese Series alle taubingen. Ich will uns weiterhalten denken an ein Thema. Und dort ist das. Die sind nicht befreit, die sollen nicht befreit sein, so dass dein Partner kann dient deinen. Die sind nicht befreit, so dass dein Partner kann dient alles geben. Sieht deine Ehe an, das ist eine Gemeinschaft, wo durch die deinen Kern, so dass durch den Partner deinen, die kann Gott deinen. Und wenn die von dir horchen, dann die nicht befreit sind, ich will jemand was ermuten. Wesse von uns sind befreit geworden. Die wären befreit, meine ich. Und die haben voll Leben gehabt mit ihrem Partner. Und viele von ihnen haben eine sehr schöne Ehe gehabt. Ich will ihnen von der ermutigen, trägt nur dort schönes Leben, was jemand mit ihrem Partner hat. Dort die kann Gott besser lernen kann. Und wenn die nicht in Gottes Ehe haben, werden wir nur Jesus checken. Er ist das Beispiel für uns. Und wenn die wollen, die noch befrieren, ich würde ihn von dir ermutigen, Gott nicht in dort Leben lernen, aber dort verlangen, nu wird mir frieren, dass mein Partner mit dienen kann. Weil wir viel lieber sein, wo kann ich meinen Partner dienen? Wo kann ich meine Leibwesen an meinen Partner? So dass ich kann ein Beweis sein, für was Christus in mir tut. Wir schließen mit einem Gebet. Jesus Christus, wir sind so dankbar für das Bild, was die Bibel uns geben hat in Epheser, wo die Gemeinschaft zwischen Mann und Frau ein Bild ist von der Kirche, die Gemeinschaft mit Jesus Christus. Und Gott, ich weiß, die wird das von dir hören, dann, wenn es hier in der Kirche ist oder Lothar, sagst du, wir wissen, dass sind viele Ehen, die nicht gesund sind. Gott, ich bete, dass du wirst dort nehmen, was die Bibel lernt hat. Uns halten sein, wer wir in Hort sind. Wenn bloß dort anderen, was von Bühnen ist, was nicht genug sind, um unsere Ehe ranbringen, dass er gesund ist. Gott, wir kriegen die von dir, dass wir unseren inneren Hort schaffen. Dort wir nicht kicken down, nur was uns Partner ist oder was sie nicht sind, aber wir kicken, was die in uns down. Wir beten das in Jesus' Namen. Amen.